Unbox. Hallo mensen van Edges VGT 1-2. Ik ben Vizit en vandaag gaan we een unboxing doen van de Blue Snowball Ice van de company heet Blue. Zo, dit is een professionele studio conversator USB microfoon met een van de beste prijzen die je gewoon voor een normale prijs kan betalen. Ik zal de waar ik hem gekocht heb bol.com zal ik hem in de link in de beschrijving. Daar kan je ook de specificaties checken en de reviews. En laten we maar beginnen. Dit is een beetje unboxing. Sorry. Unboxing, ja. Sorry als het. Oh. Niet dat ik die box helemaal wil verneuken. Daarom. En dan hebben we hier het eerste doosje, zo te zien. Die gaan we hier leggen. Ik weet niet wat erin zit nog. En dat is het. Dus een andere doos kwam uit de verpakking en dit is het pootje wat er onder kwam. Ik denk dat ik zo meteen bezoek krijg. USB-kabel, zo te zien. Handleiding, heel belangrijk. En ik zie de microfoon wel. Yes. Gotta love this one. Try the unboxing. Voel zwaar. Maar de bouwkwaliteit voelt heel erg. Valt dan alweer mee. USB-kabel moet even unboxen. Ik doe het een klein beetje, ja. Ik denk dat iedereen wel weet hoe die ijsdraadjes en zakjes moet kapot scheuren. Een heel mooi sterk USB-kabel. En dan ga ik nu de ding in elkaar schroeven. Dat is zo gaaf.
En dan vervolgens ook nog. Zo. En ik kan hem zetten. Hij staat nu op zijn schroefjes. Ik kan het wel even laten zien. Kijk, zo. Zo staat hij nu. Ik dacht dat ik een klein plastic ding kreeg. Alleen ja, dit zou ik niet eens houden, het gewicht van dit. Dus een hele mooie schims erop. En deze stand heb. Als het goed is, hè? Of niet? Nee, ik. Ga even naar de handleiding. En hem zo meteen aansluiten op de computer en dan zeg ik goodbye. En dan gaan we zo meteen door met de review van deze mooie snowball. IJs. Nee. Tot zo meteen. Ze is de nieuwe microfoon aangesloten op de computer. Simpel, je plugt de USB achterin, je plugt de USB in een poort. Ik heb mijn 3.0, maar het maakt niet gevaarlijk, want volgens mij is het ook nog zelfs 1.0. Of ja, normale USB, maar ik zal denken, ik denk voor minimum 2.0 zou ik voor gaan. Maar dat is gewoon jouw keuze welke USB poort jij gebruikt. We gaan hem nu installeren, ik ga nu naar de desktop overschakelen. Tot zo. Nee. Tot zo meteen. Microfoon aangesloten op de computer. Simpel, je plugt de USB achterin. Je plugt de USB in een poort. Ik heb mijn 3.0. Maakt niet vervuild, want volgens mij is het ook nog zelfs 1.0. Of ja, normale USB, maar ik zal denken, ik denk voor minimum 2.0 zou ik voor gaan. Maar dat is gewoon jouw keuze welke USB-poort jij. We gaan hem nu installeren. Ik ga nu naar de desktop overschakelen. Tot zo. Nee. Tot zo meteen. Microfoon aangesloten op de computer. Simpel, je plugt de USB achterin. Je plugt de USB in een poort. Ik heb mijn 3.0. Maakt niet gevaarlijk, want volgens mij is het ook nog zelfs 1.0. En dat is het geluid als het goed is volgens de Blue Snowball. Ik weet niet of. Of ik moet houden of dat een bouwvol Audacity helpt. Hyperkant kan nog niet eens goed zien als microfoon. Dus maar ja, ik doe al een tijd al alles met Audacity, dus dat scheelt al. Test. Het is echt een soort testing. Ik hoop dat de kwaliteit beter is dan de camera-opnames. En dat is alles voor vandaag voor de unboxing en review. Ik denk dat ik een hele fijne microfoon hiervan kijk. En ik zeg goodbye. See you next time.